Hallo allemaal, dit is Rick Stevens van Stevens Auto Service met vandaag een Iveco Daily. En ik laat u even zien hoe je het klokje op tijd kunt zetten of veranderen van de zomer naar de wintertijd. U begint met het ding op contact te zetten, gewoon doordraaien tot net voor het starten, dan zal de lampjes beginnen te branden. Dan ziet u hier een instrumentenpaneeltje, de ene keer zit die links, de andere keer zit die rechts. Dan druk je op de knop mode en dan krijg je hier staan speed off en dan druk je, ik doe het even zo, dan kunt u tegelijk zien wat ik doe. En dan druk je hier zeg maar deze bovenste pijltje druk je dan in. Dan gaat hij van speed gaat hij naar hour. En dan druk je nog een keer op de mode knop. En dan zie je dat hij begint te knipperen. En dan kun je deze zo instellen van 20 naar 21. En dan druk je nog een keer op mode. En dan kun je hem dus de minuten aanpassen. Ook heel simpel zo. En dan druk je nog een keer op mode. En dan blijft hij op hour staan. En dan kun je hem zo laten staan. Of je zet hem van contact af. En als je van contact afgezet hebt, dan is die eigenlijk geloggeënterd, zodat die erin staat. Ziet u, dan werkt de klok gewoon normaal, zonder geneuzel. Ik zou zeggen, be blessed maar weer en tot het volgende filmpje maar weer. Joehoe!